Het wie wordt ik nog net echt winter. Temperatuur noemen bij de 0, er krijgt wat onder, er krijgt wat boppen, maar het viel al wel kouder aan. En joen en vannacht, ja, die toer op lichte tot matige frost, min 3 en min 6 graden. De hegere temperaturen op de eiland, de legere temperaturen in het zuidoosten. En verder een paar opklarings, maar ik kans op mist en daar toch ik kans op gladens, een duidelijke waarschuwing voor het verkeer. Ja, de wind uit het oosten en het zuidoosten waait. En die is matig, misschien nog eens even vrij krachtig, maar die neemt stadig aan. Steeds maar letter vannacht net volle wind meer. En dan moeten we daar. We beginnen met een waarschuwing van glijdens, van mist. En die mist kan ik wel eens hingen blijven. En daar toch bij ons lichte frost, min 2 en min 4 graden. Dan is het gewoon weer volop winter. En dan kunnen we weer prachtige plaatjes maken. Beriep de biem, beriep de velden, is het weer wit en is het inderdaad winter. En de wind die komt morgen nog altijd uit het oosten en het zuidoosten maar zwak of matig. We zetten terug naar de nacht. Matige frost, min 4, min 6, min 7, misschien wel min 8 graden. En dan denken we, nou is het trekken. Wel, we zullen vooruit zien. Tongen is nog zo'n dag maar een temperatuur om en bij het vriespunt in. In de nacht nog lichte frost, min 2, min 3 graden. En dan droeg waar, nou misschien een sneeuwbuiken, maar ik denk dat het dan nog droeg is. Al die dag hebben we door een waartype maar wat zinnen, maar bewolking. Hoe dag 1, 2 graden boven 0. In de nacht min 1, misschien wel min 2. Dus nog altijd een beetje frost. Wat kwakkelend waar uiteindelijk. En na is dag, ja, ik kom weer kans op misschien een sneeuwbuiken. Hoe dag is dan 4 graden. In de nacht nog min 1. De kans op gladens bloed. En we kunnen gewoon zeggen, het kwakkelt nog even terug. En de winter is nog net voorbij. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.